je altijd blier. Tomke, mij ding krullend heer, mij ding hoentje sabretaal. Hark je gauw naar dit verhaal. De dierenambulance. Romke en Tomke en Cornelia zitten te eten. Huh? Ineen riet er een heel aparte auto door de straten. De auto is geel met blauw. Op het dak zit een oranje zwaailicht. Een zieke auto. We zouden heen gaan. Tomke, Romke en Cornelia draven naar het feesterta. De auto riet stadig door de straten. Dan giet er de bocht om. Dat wie de ziekenauto net. Het wie de dierenambulance. De dierenambulance? Wat is dat nou weer? Dat is een ziekenauto van beesten. Een zieke auto van beesten? Goh, daar wil ik ook wel eens in rijden. Ik zie ook het zwaailicht. Zit er ook een sirene op, Tomke? Misschien wel, ik weet het net. Zullen we eens vragen als we in de dierenambulance meerijden, maaien? Nee, er mij alleen maar zieke beesten in de dierenambulance. Romke was zo graag in de dierenambulance. Maar Romke is net ziek. In één krijgt Romke een prachtig idee. Mijn buik. Mijn buik doet het niet zo zeer. Tomke, help mij. Hoe kan dat nou in één? Dat weet ik niet. Mijn buik. Misschien had er wat verkeerd zitten. Wat maar wat waan, Cornelia? Als net een aspirintje of zo. Nee, die ben ik gek op. Waar doet die buik dan zeer, Romke? Hier. Net doorkomen. Dit is net best. Wat maar wat waan, Cornelia? De dierenambulance bellen. Dan zei Romke niet meer. Het liep het krek als er sliept. Hij had de eigen dicht. Romke is flauwvallen. Ik vertrouw het net. Romke moet dadelijk naar de dokter. Ik bel je de dierenambulance. Die is nog net zo ver voort. Cornelia draaft naar de telefoon en draait het nummer van de dierenambulance. Ze zei wat er met Romke te redden is en ze vertelt wat Romke wennet. Als Cornelia de telefoon deluit, zei ze... Ze komen eraan. Tomke en Cornelia gaan bij Romke zitten. Zie eens wat, Romke. Romke beweegt net en had de eigen dicht. Daar komt de dierenambulance al aan. De koude doorheen, Tomke. 2 mensen van de dierenambulance komen de kamer in. Ze hebben een bedje in de hand. Romke, je heel wat pienebuik en doe je de flauw vallen. We zullen hem dadelijk naar de kliniek brengen. Ze krijgen Romke voorzichtig beet en lissen hem op het bedje del. Maar ik mij rieden? Ja, goed. Doe maar eens bij Romke achterin zitten. Cornelia kan wel voorin zitten. Het bedje met Romke het in de auto skoot. Tomke gaat ernaast zitten. De deuren gaan dicht. Cornelia stapt voorin en dan begint de ambulance te rijden. Romke doet de eigen niepen. Is het zwaarlicht ik hoor, Tomke? Hé? Romke? Bist wekker? Hoe is het met die buik? Oh, goed, ja. Ik ga je binnenbuik. Tomke, ik wil zo graag de sirene even zoeken. Kist het vrij dat die hoor mij? Dat bist toch ziek, Romke? Dat is flauw van. Ja, dat wie maar Siberië, Tomke. Dat wie net echt. Leuk, hè, Tomke? Nu zitten we in de dierenambulance. We gaan hier maar eens heen. Ja, naar de dokter. Hé? Naar de dokter? Maar ik wil niet naar de dokter. Ik wil geen prikjes of pilsjes. Help, ik wil erin. De meesten van de dierenambulance jaren Romke blaffen. Ze zetten de auto stil. Ze doggen de doorriepen en vregen wat het te redden is. Ik wil erin. Ik ben net ziek. Het wie maar een grapke. Een grapke? Van zulke grapkes horen wij net. Uit de ambulance wij. Alle jaar. Ik al wat. Romke, Tomke en Cornelia
Maar te nou naar hoes daar rennen. Lokkig ben ze net zo vier van hoes. Wat bist toch een dikke boef, Romke. Zoks meist nooit werd van. Oké. Maar wij lekker toch eens een keer in de dierenambulance zitten. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.